Hoi, vandaag even een filmpje over de trolls. Ik ben gisteren met mijn zoontjes naar de film De Trolls geweest. En na afloop van de film kreeg ik een hele leuke goodiebag. Nou, die goodiebag zie je hier. Ga ik je zo meteen wat meer over laten zien. Ik vond het wel heel erg leuk. Ik dacht eerst dat het een meisjesfilm zou zijn, hè? Trolls. De voorstukjes die ik ervan zag, ja, leek een beetje voor meisjes bestemd. En ook, ja, ik ken zelf natuurlijk ook de trollen van vroeger. Ja, en ik was natuurlijk een meisje vroeger, dus vandaar. Maar mijn jongens vonden de film echt heel erg leuk. Ze vonden het echt geweldig. Dus dat was wel leuk voor ze. Een leuk, leuk dagje uit. En na afloop van de film kreeg ik dus deze goodiebag. En die ga ik je even wat beter laten zien. Kijk, ik til hem even op. Het is een zwemtas wat ik heb gekregen. En het is ook een zwemtas die ook wel te koop gaat zijn. Vooral voor, ja, in dit geval denk ik toch meisjes. Die dit wel heel erg leuk vinden. Ik zie hier een vakje, een handig vakje waar je dan je naam in kan doen. Voor het geval er ook andere meisjes zijn met een leuke trolls zwemtas. En ik ga eigenlijk samen met jullie kijken wat ik allemaal heb gekregen na afloop van de film over trolls. Mijn goodiebag bestaat dus uit 4 dingen. Mijn zwemtas, nou, die heb ik jullie net al laten zien. Die leg ik even opzij. En daarnaast, ja, 2 hele leuke, ja, speelgoedpakketten. En een poster. En die zal ik wel eerst even met jullie doornemen voordat ik doorga naar de speelgoedpakketten. Even een waarschuwing, mocht je denken van wat klinkt ze toch raar vandaag, wat klinkt ze anders. Ik begin heel erg verkouden te worden. En ik doe mijn best om het niet te laten klinken, maar ja, dat is soms gewoon zo lastig. Dus als jij dacht, ze klinkt een beetje raar, dat klopt, ik ben vandaag verkouden. Hier zie je dus mijn trollposter wat ik heb gekregen. Heel erg leuk. Dit zijn inderdaad de hoofdpersonen uit het verhaal waar het dan om draait. Wel heel leuk en grappig. Kleurige prinses Poppy. En een beetje saai gekleurde Knoest. Die de hele film inderdaad ook die kleur heeft. Of een grote deel van de film die kleur heeft. Nou, heel leuk. Ik vind ook deze tweeling trollen heel erg leuk bedacht. Gewoon mooi en schattig. En mijn zoontjes waren wel helemaal weg van... ik ben nou alleen even vergeten hoe die ook alweer heet. En hij poept glitters. Of tenminste, als hij scheetjes laat, dan komen er glitters uit. Nou, dat vonden ze wel heel erg leuk in de film. Dat was wel hilarisch. Dus ik denk dat dat wel hun lievelingsfiguur uit de film is. Nou, ik vind het echt hele leuke figuurtjes uit de film. Wat ik ook heel mooi vond, is in de film dat ze vilt aan hadden. Dus al hun kleertjes. Ja, er was dus toch ook wel van vilt. En de spulletjes die ze hadden en maakten, was ook wel van vilt. Dus dat vond ik wel heel erg mooi. Dat kun je hier ook echt op terugzien. Hele leuke poster. Ik zie dat er ook nog wat op de achterkant staat. Hier staat, verzamel ze allemaal. En je kan dus hier afkruisen welke trollen je hebt. Ik weet niet zeker, maar ik denk dat dit misschien de verrassingszakjes zijn. Want er zijn ook trollenverrassingszakjes, maar ik weet dus niet zeker of dat daarvan zijn. Ik heb zelf ook laatst 2 verrassingszakjes gekocht. Dus dan zou het kunnen dat ik ze hier kan afkruisen voor mezelf, welke ik dan heb. En natuurlijk hoop ik voor mijn jongens dat ik dan dus deze heb met de glitters. Leuk. Goed, ik ga dit even opzij doen. En dan gaan wij naar de pakketjes kijken. Ik zal zo de pakketjes openmaken en aan jullie laten zien wat er allemaal in zit. Ik zal beginnen met het grote pakket van prinses Poppy. Dit zit er dus in de doos. Nou, heel erg leuk. Ik vind hem gewoon echt heel leuk. Prinses Poppy heb je hier. Ik vind er heel erg mooi uitzien. Met haar kroontje die dus... af kan en ook natuurlijk weer op kan. Haar, ja, fluffy haar, echt leuk. Dit is gewoon, ja, heerlijk. Ik kan me herinneren, als kind vond ik het ook altijd heel erg leuk om mee te spelen. Gewoon lekker met mijn handen er doorheen woelen. En natuurlijk het kammen. We hebben die trollen van vroeger, vond ik ook altijd zo leuk om eindeloos te kammen, kammen, kammen. Als ik in de haar voel, dan is dit er inderdaad een soort van opgeplakt. Je voelt hier, voel je echt een knobbel boven in het haar. Dus als jij ongeveer hier zo mee speelt, dan voel je hier dus een knobbel van dat fluffy haar. Om het zo mooi rechtop te kunnen laten staan. Ze heeft een hele mooie cape op. En de cape is dus deels van plastic hierboven, zodat het beter om haar nek blijft zitten. En een soort mooi lekker stofje. Even kijken naar haar jurkje. Haar jurkje zou aan de achterkant dus ook nog uit kunnen. Met klittenband zit het vast. Dus stel je voor dat jij nog meer kledingstukjes hebt. En je wil dus je Poppy dan omkleden. Dan zou dat dan dus kunnen.
even de cape weer snel vastdrukken. Ook haar sandaaltjes zouden aan en uit kunnen. Dus mocht je een ander pakketje hebben met extra kledingstukjes en zo, dan kan jij daar dan heel erg leuk mee spelen. Ze heeft dus een kammetje waarmee je heerlijk door haar haar kan kammen en daar eindeloos mee kan blijven spelen. Ik zal hem even zo, dat vind ik wel mooi. En ze heeft een soort, een soort juweeltje of zo. Iets wat in het haar zou kunnen. En dat kan dan op de volgende wijze. Ik zat even net op de doos te kijken. Jouw kam heeft een haakje. En daarmee kan je dit er dus zo doorheen halen. Dus het wordt eigenlijk een soort oefenen met haken. Dus op speelse wijze leren kinderen tegenwoordig een beetje haken. Je haakt dus overal een stukje doorheen. Je ziet al wel, dit is niet gemakkelijk om zo even 1, 2, 3 te doen. Dus na dit heel vaak te hebben gedaan. Hoe mij dan. Door na dit heel vaak te hebben gedaan, dan ben jij dus vanzelf heel erg handig geworden. Goed voor je fijne motoriek dus, om dit te doen. Poging nummer 1 is niet zo heel erg mooi gelukt bij mij, zoals je wel kan zien. Maar dit is dus de bedoeling ervan. Nou, het leuke hieraan vind ik dan dus wel. Heel veel kinderen hebben tegenwoordig best wel veel vilt. Je kan dus zelf ook hele leuke juweeltjes, haarjuweeltjes knutselen. En dan kun je dus ook hele mooie plakdiamantjes opplakken. En dan kan je dus zelf met je kammetje kan je dat er dus mooi doorheen halen. En dan ziet dat er wel heel erg leuk uit. Dus dit is dan wat ze je bijleveren, maar... Nou, dit kan je ook wel heel veel ideetjes geven wat je zelf zou kunnen maken aan extra leuke haarjuweeltjes om de boel te versieren. Dus dat is wel leuk en dat vind ik dan dus wel grappig. Hetzelfde geldt natuurlijk ook voor de kleertjes. Vooral ook omdat in de film ze allemaal wel vilte kleertjes aan hebben. Ja, je zou zelf ook van vilt wat mooie kledingstukjes kunnen maken en een mooie cape. Ja, en dan kan je daar zelf ook natuurlijk mee spelen. Dus dat vind ik wel heel erg leuk aan deze pop. Goed, dan gaat de pop opzij en dan ga ik het andere pakketje erbij pakken. Dan heb ik hier een kapsalon, een pop-in haarsalon staat er. Nou, 12 accessoires lees ik dat erbij zitten voor 4+. Ik ben benieuwd, ik ga even alles uitpakken en dan aan jullie laten zien. Even snel aan de zijkanten kijken of er nog iets op staat. Nou. Dan ga ik hier alles uitpakken en aan jullie laten zien. En dit is het dan. Dit is mijn haarkapsalon. Hier zie je de onderdelen. Dit is de kapsalon zelf. En zoals je ziet... Oh, die gaat om. Mijn kapsalon zelf kan dus open. En hij kan dus ook weer dicht. Ziet er gewoon heel erg leuk uit. Als een bloembol lijkt het dan wel. En dan als de bloembol dicht is, dan kan je hier dus zien dat dit een kapsalon is. Ik vind het wel heel erg leuk. Ook een leuk uithangbordje. Hierboven zie je dus dat fluffy haar van de trolls. Erg leuk. Kapsalon gaat open. Je ziet hier een kapspiegeltje met opbergplek. Dus daar kunnen dan de spulletjes bewaard worden. Ik zal de spulletjes zo los met jullie doornemen. Maar ja, die kun je dus ook heel erg leuk daarin bewaren. En dan doe je dus je spiegeltje dicht. Je hebt hier dus een laadje wat ook open en dicht kan. Nou, in het laadje heb ik dus nu de haaraccessoires gestopt. Waarmee je dus je trol, in dit geval Poppy, prinses Poppy, kan versieren. Ik weet trouwens niet zeker of dit prinses Poppy is. Lijkt wel, want die heeft ook roze haar. Even kijken wat we hier nog meer. Ik zal de haaraccessoires zo meteen met jullie doornemen. Nou, laadje gaat nu even dicht van mijn kapsalon. Je ziet hier dus allerlei fotootjes van de vrienden van prinses Poppy. En dan heb je hier een haarstoeltje waar die dan dus in kan zitten. Het popje zelf kan niet echt buigen. Ja, het hoofdje kan wel draaien, maar hij kan dus niet zitten. Dus in mijn geval zou die dan in het kapsalonnetje zo moeten staan. Om dan het haar gefeund te krijgen, droog gefeund te krijgen. Ik denk dat dit een wasbak is, denk ik. Normaal gesproken als je naar de kapper gaat, dan ga je dus ook zitten en wordt zo je haar gewassen. Dus ik denk dat dit de wasbak is. Ja, heb ik het fout? Laat me dat dan gewoon even in een comment weten. Wat ik wel heel leuk vind hieraan is, er zitten dan hieronder soorten met boekjes. Dus ik had even nog getwijfeld of die misschien andersom moet, zodat...
die bijvoorbeeld zo hoort. Dat als jij dan daar zit met je haar te drogen, dat je ook nog eventjes in de boekjes kan kijken die erbij horen. Hier zie je dan dus een boekje waar dan je in kan kijken terwijl je haar aan het drogen is. Ik vind het wel leuk bedacht. Heel schattig. Leuk. Zo kun je natuurlijk dan ook zelf je hele kleine inimini boekjes maken die je er dan inzet. En dan zou dit een tafeltje zijn. Klinkt logischer dan een wasbak. Vooral omdat dit er zo in moet. Maar hey, je weet maar nooit. Zo. Nou, dan gaan we even kijken. Dan heb ik hier dus nog allerlei losse onderdeeltjes. Ik zie hier een kroontje. Nou, heel erg leuk. Even kijken. Kroontje even op. Het haartje hier is helemaal hard. Zodat hij dus mooi omhoog kan staan. Zo. Kroontje op. Ziet er al wel weer leuk uit. Nou, dit zijn dus dan allemaal haar accessoires die je dan dus door het haar kan doen. En dan heb je hier een heel klein kammetje waarmee je dan dus het haar zo lekker kan kammen. Maar ook met het haakje kan je dus de accessoires er dus doorheen halen. Ik vind het nog een beetje, ik vind het nog een beetje lastig, zeg ik net. Maar goed, het is dan ook niet voor mij bedoeld dan, hè. Het is voor kinderen bedoeld vanaf 4 jaar. Nou ja, misschien ook voor de mama's die nog met de kinderen mee kunnen spelen. Die denken, oh, ik vond het zo leuk vroeger. En nu kan ik lekker met mijn kinderen meespelen. Nou, hele leuke haaraccessoires. 4 stuks waarmee je dus het haar heel leuk kan versieren. Misschien lukt het je zelfs om al het haar in één zo'n strikje te krijgen. Even kijken, even heel snel proberen. Ik ben hier echt niet goed in, zie je al wel. Volgens mij had ik ook maar 1 trol vroeger. En daar had ik alleen een kam bij. Dus ik heb niet echt veel kunnen oefenen vroeger. Nou, misschien dat je dit als een soort haarelastiekje er doorheen zou kunnen krijgen. En dan zou er ook wel heel erg leuk uitzien zo. En dan dit er zo doorheen. Nou, niet voor mij voor nu. Hier zie je een hele leuke föhn. Echt een heel klein föhntje waarmee je dan dus lekker het haar gaat drogen. En wat dit is, weet ik niet. Ik dacht eerst misschien een tasje, maar misschien ook wel een spuitje. Dat zou ook kunnen, hè? Dat je dan haarlak of zo spreekt in het haar. En hier zie je dan ook een soort doe alsof borsteltje waarmee je het haar dan dus kan borstelen. En hier zie je een hele leuke grotere kam. Waarmee je dan het haar dus ook weer lekker zo omhoog kan kammen. Als ik hier voel, dan voel ik dus hier geen knot, geen knobbel zoals bij de grote pop. Dus dit is gewoon wel wat prettiger om vanaf beneden al gewoon lekker te gaan kammen. Om het mooi te stylen. Nou goed, dan zie ik verder hier nog 2. Ik weet alleen niet waar je dit aan moet bevestigen. Je kan hier wel een klik zien dat je het wel ergens aan vast zou moeten kunnen maken. Dus ik zat te twijfelen of ik het hier misschien aan vast zou moeten klikken. Maar dat doe ik nu gewoon even niet. Dus nu laat ik het zo. Oh, wacht even. Ik zie hier een rondje. Dus dat betekent daar zou ook nog iets in kunnen. Misschien dit zo. Daar zou ook nog iets aan vast kunnen. Nou ja, goed, van alles valt er nog te ontdekken. Maar ik zie hier dus nog 2 pruiken. Nou, die gaan we natuurlijk gelijk uitproberen. We halen de pruiken eraf. En dan gaan wij prinses Poppy even een pruikje opgeven. Zo. Nou, hartstikke grappig. Hartstikke leuk. Oh, je ziet ook hier ook uitsparingen voor de oren. Zie je dat? Want ze heeft natuurlijk hele mooie troloren. Nou, dan heeft ze zo dus een hele leuke pruik op. En hier zie ik dus nog een pruik. Waarmee je dan dus ook weer leuk zou kunnen spelen. Nou, ik denk dat je wel wat harder moet drukken om de pruik er goed op vast te houden. Maar dat ziet er wel heel leuk uit. Nou, dit is dus het pakketje. Dit zijn de 2 pakketjes die ik heb gekregen. Ik hoop dat ik jou goed heb kunnen laten zien wat in de pakketjes zit. Vind je het filmpje leuk? Geef het filmpje dan een like. Laat mij weten wat jij van de trolls vindt. En of jij nog meer trollen filmpjes zou willen zien. Ik heb laatst al 2 mystery packs van trolls gekocht. En ik hoop dus dat ik daar hele leuke trollen in heb zitten. En hopelijk ook gewoon wat jongens trollen voor mijn jongens erin. En die zullen binnenkort ook eraan gaan komen. Voor nu zeg ik dan bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer.
Oh ja, ik zal trouwens in de beschrijving van het filmpje zal ik even een link plaatsen naar waar je deze trollen onder andere zou kunnen kopen. Zodat je een beetje een idee hebt wat er zoal te koop is en hoeveel dat dan kost. Ik zal er ook iets over plaatsen op mijn website. Dus je vindt bij de beschrijving van het filmpje ook een link naar mijn website. Je hebt ook hier bovenin ergens een ik gezien waarin ik een linkje liet zien naar mijn website. Waar je meer kan lezen over wat er zoal te koop is over trollen, maar ook over de film. Dus neem ook een kijkje, zou ik zeggen. Doepa doe!